We zijn hier op de Franse vakantiedagen en dan zie ik hier plots 4 Maastrichtse ondernemingen of bedrijven. Leg me dat eens uit. Nou, wij dachten Maastricht, de voorstad van Frankrijk. En we staan hier samen met een 4-tal partijen. VVV Maastricht in het klein en in het groot Le Table, restaurantgenootschap, 23 restaurants in Maastricht. We staan hier samen met Chapeau, onze mediapartner. En we staan samen met Amar Vliegen als privépersoon. Amar heeft een boek geschreven, 111 tours van Frankrijk. Wat doet Le Table op een Franse vakantiebeurs in Amsterdam? Nou, wij vinden het heel leuk om in Amsterdam te staan. Franse vakantiebeurs. Maastricht is natuurlijk de voorstad van Frankrijk. Dus waar ga je je eerste stop houden als je uit de Randstad komt? Dat is natuurlijk in Maastricht. Dus vandaar dat wij op deze beurs staan. En daarbij zijn wij ook wel heel erg bezig om... in Maastricht kennen de mensen ons. Le Table is al 20 jaar een begrip in Maastricht en omstreken. En in Amsterdam wat minder. Dus het is erg leuk om ook met mensen van de Randstad te praten. Voor de mensen die Le Table niet kennen, wat is Le Table voor restaurantclub? Wij zijn ik denk dat ik wel mag zeggen, de gezelligste club van de regio. Sinds 20 jaar werken wij samen, een aantal restaurants die zich realiseren dat je samen sterker staat dan alleen. De club ook waar de eigenaar nog zelf in de keuken staat of zelf in de bediening staat. Dat is een laagdrempelig contact met de eigenaar. We hebben allerlei zaken. Ik zeg altijd een beetje oneerbiedig voor elk moment een tent. Van eetcafé tot sterrenzaak. En wat ons samenbrengt is vriendschap, maar ook een stukje communicatie en gezamenlijke activiteiten organiseren. En heel veel plezier. Zijn er nog ontwikkelingen bij Le Table die je ons kunt melden de komende jaren of de komende maanden? Einde van het jaar bestaat onze club 20 jaar. En we gaan samen met de Universiteit Maastricht een symposium organiseren. Bestaat de chique maaltijd nog, wordt de naam van het symposium. En begin van 2017 houden we een 23 gangen amuse gala. Maar daarover nog meer later dit jaar. En ik merk het ook zelf, Maastricht is wel een stad, een naam die iedereen kent. Iedereen is er wel een keer geweest, op weg naar Frankrijk of gewoon als weekendje weg. En daar spelen jullie natuurlijk ook handig op in. Ja, natuurlijk. Weet je, we hebben een aanbieding vandaag ook. Mensen kunnen een cadeautje krijgen bij ons om te komen proeven bij een van onze zaken. En mensen vinden Maastricht leuk. Weet je, ik heb zelf ook de ervaring dat als ik mensen naar Maastricht breng, dat ze zeggen, goh, jij hebt het hele jaar door vakantie. Dan denk ik, ja, qua stad is dat absoluut waar. Het voelt ook een beetje als buitenland en het voelt ook een beetje als Frankrijk.